Dit zijn de toetsen van de geldautomaat. Kunststof gemaakt door de firma DSM. Wij hebben het opschrift erop gezet. Arabische karakters, Chinese karakters. Product eigenlijk made in Geleen. Geldautomaattoetsen uit Geleen. Industriële gasmeters uit Nederweert. 3D-printwerk uit Venlo. En biologische kunststof uit Reuver. Het is maar een kleine greep uit de producten die Limburgse bedrijven toonden. De meeste aandacht ging uit naar de D-Bag LCD van Jecotech uit IJsselstein. Dat is een robot om zakken op te pakken van een pallet, die open te snijden en leeg te schudden. Dat vervangt zware arbeid die slecht is voor de gezondheid, voor de luchtwegen en ook voor de rug. Het complete proces is geautomatiseerd met dit apparaat. Jecotech wist al enkele belangrijke contacten te leggen met mogelijk nieuwe klanten in binnen- en vooral buitenland. En daar draait het toch vooral om tijdens de beurs. Maar de Limburgse delegatie heeft ook nog een andere drijfveer. Kennismaken met elkaar. Niet voor niets dat de stand met Limburgse bedrijven mede is gefinancierd door het project Limburgmakers van de provincie. Aan de ene kant kunnen ze hier potentiële nieuwe klanten ontmoeten. Maar ik denk nog veel belangrijker is dat ze hier elkaar ontmoeten. Dat die Limburgse en Nederlandse bedrijven hier op de stand met elkaar in contact komen. En de hele week met elkaar in gesprek ook gaan en op die manier nieuwe samenwerkingsverbanden aangaan. In totaal zijn er 27 hallen met 6500 bedrijven op de beurs in Hannover.